Frans vond ik goed. Ja, ik ben niet met mijn pakken Frans. En nooit kennen. Hé, huddenwerkers zijn. We willen ook correct meedoen, dat ken je. Ja, mijn pakken wie boer, mijn huid wie boer en ik ben het. Treed ik in de garage. Ja, ik heb het nooit uitgezocht, maar daarvoor had ik alle boeren geweest. Met alle dezelfde naam. Frans, Marten en dan weer Frans en dan weer Marten. Ik bedoel, pakken Frans, huid Marten. Ik ben weer Frans. Mijn zoon heet weer Marten en die is zijn zoon Patrick. Er is geen boerderlijk. Hé, dat zit ik nog wel, hè. Er is geen boerderlijk. Maar van alles wat er loft net iemand krijgen wij de schuld. Hè? Ze zeggen, de helft van de stikstof komt van de veehouderij. Ja, zou je 40% zouden berekenen. Ja, niet voor u, hè, de gewone veeboeren. Hè? Maar van de intensieve jongens, hinnenboeren, kellermesters, bargenboeren. Hè? Ja, maar ja, van protemeester is een boer. Hè? Van hadden met alle boeren hetzelfde. En als ik dan de trekker start, en dan komt het zwarte plommerijk uit, dan staan ze met het vingertje te wijzen. Dan zeggen ze, ha, monsieur, CO2, stikstof. Ja, ja, ik ken dat, jij zo praat, ik ken het heel goed, ja. CO2 of stikstof, het is hetzelfde, nooit en net hetzelfde. Nee? Maar waarom zie ik nooit denken? Weet je het verschil? He? Nee, dat moet je me nooit denken. Ja, dat wil ik wel even. Nou, hartstikke dan, stikstof. Jongen, stik in die stof. Nou, dat mag ik ophouden. Dat mag ik ophouden, want dan krijg je het hart, dan vind ik me zo op. Hè. Als je het aankriest, vrede op je, dan ging het onder. Hè.